Tossenvol antiek, of wat er voor trog in mat, worden naar binnen togen. Want ik Friesen dreamen stiekem dat die oude pruldingen van Paak en Beppe een smakjild worden binnen. Nou, Nog een schilderijen en een kansje en een vaas. een vaas. Chinese vaas. Chinese vaas. Nee, maar wat er weet ik net. Van een rijke mevrouw uit Arnhem. En mijn moeders tante die was gezelschapsdame daar, bij die rijke mevrouw. En daar is deze armband van. Die heeft ze maar mijn tante gegeven en mijn tante heeft hem aan mij gegeven. Nou, is het niet mooi? Bij alle opnames van Tussen Kunst en Kitsch worden zeldzame zaken aangetroffen. Ook in Friesland. Dit is een nieuwjaars- en heilzegen die vroeger werd verstrekt aan de geëerde stads- en landgenoten uit 1884 te Leeuwarden. Dat heb ik bij een boedeltje weggehaald en ja, ik ben er heel wijs mee. Ja, ongeveer. Ja, rond een paar honderd. Dus jij bent blij? Ja, ik ben heel blij. Maar een lietse aantal topstikken helpt uiteindelijk de uitsturing. En de minder waardevolle stikken? 0,0. Hier moet er geen hoor. Ja? Ja. Ik weet wel nog eens wat ze denken, weer. Daarom ben je weer even.